Hier in het gloednieuwe onthaalcentrum van Cataract in Sint-Truiden stap je bijna letterlijk binnen in de fantastische wereld van die 1-serie. En het is hier dat je onder meer informatie kan krijgen over de wandel- en vesparoute en dat is wat wij gaan doen. Allee, Ludo, kom dat dat decor komt. Beroepsmisvorming, hè? Vooruit, want we hebben veel te doen. En actie! Ludo is producer van Cataract en hij verbleef hier dus lange tijd voor en tijdens de opnames. Ondertussen is hij een uitstekende kenner geworden van Haspengouw en van de fruitteelt. Wat mij betreft de perfecte gids dus. Ludo, wat gebeurt er hier? Saartje, het is winter. Ja. En in de winter wordt er gesnoeid. Hallo, mogen wij meehelpen? Hela. Ja, natuurlijk. Goed aan de basis wegsnijden. Waar? Daar, van onder. Hier van onder. Oké, 1, 2, up. Wow. Ja, als ik nooit met twee aan dezelfde boom knippen. En als je niet snoeit, die tang in de hoogte houden. Waarom? Veiligheid. Niet te kort knippen, hè. De 4 seizoenen zijn langer in de fruitteelt. Net zoals in de serie Cataract. In de lente dan komen de bloesems en voor mij is dat de geboorte van het leven. En dan komt de zomer, dan groeit het fruit en dan leven wij volop. En in de herfst dan wordt er geplukt. De herfst van het leven, plukken van het leven. En dan komt de winter en dan ja, En dan de blaadjes zijn gevallen, wordt gesnoeid. Het einde. Allee, mensen hebben veel verteld tegen ons om de serie te kunnen maken. Verhalen over zwart werk, over heel veel pesticiden die gebruikt werden. Ik vind dat we ook een positief verhaal vertellen over Limburg. Limburg is niet alleen bokrijk. nee, want... We hebben een fantastische draaiperiode gehad met Cataract, maar je werkt heel intensief met heel veel mensen samen en dan zijn er af en toe wel eens problemen. En dan kwam ik naar hier en dan genoot ik van het landschap. Die glooiing, je had een paar prachtige weides achter boomgaarden waar we gefilmd hebben. Dat ik echt dacht, we zitten hier in Italië. Ludo, het kasteel van Rullingen is ook een decor geweest in de 1-reeks, hè? Ja, dat klopt. Maar niet alleen een decor. Het is ook een belangrijke plaats waar we samenkwamen, iets kwamen eten, maar ook brainstormen, vergaderen. En de acteurs hebben hier ook geslapen. Saartje, dat is een Franse witte Bourgognewijn, gemaakt van de Chardonnay-druif. Ja. En een van de weinige voordelen van de opwarming van de aarde is dat nu ook in Haspengouw zulke uitstekende witte wijn wordt gemaakt van diezelfde Chardonnay-druif.